Ik ben Roos en dit is Klopt. Hier gaan wij testen of producten wel doen wat zij beloven. Want klopt er wel? Of niet dan? Dat is de vraag. En vandaag testen we de... En vandaag testen we de... Scheerpoeder. En wat belooft die te kunnen? Dit poeder belooft dat je pijnloos en zonder irritaties al je intieme delen kunt scheren. Maar klopt er wel? Of niet dan? Wat hebben we allemaal? Wil jij je intieme delen scheren zonder stinkende crème te gebruiken? Heb jij ook scheercrème die naar blauwe kaas ruikt? En wat hebben we nog meer nodig? Water. En een bak. Laten we even kijken naar de officiële productvideo. Ja, poeder, pap. Klaar voor mijn meest intieme deel. Oké, nu 10 minuten wachten. Hey man. De kraanvogel doet de jaarlijkse trekking naar het zuiden. Hey, wat doet hij eigenlijk? Are you sure about that? QMINU UT generator. Oké, ik ga het doen. Conclusie. Dat het scheerpoeder pijnloos en zonder irritaties je intieme delen scheert. Ja, dat klopt. Maar het stinkt wel. Oké, hoi hoi. Omdat je van de publieke omroep ook nog wat moet leren, hier een paar supernuttige feitjes. Dat je haar sneller teruggroeit na het scheren is niet waar. De langste baard ooit was van de Noor Hans Langzet en was 5,33 meter. In totaal zijn er 2160 woorden die rijmen op konthaar, waaronder dressoir en louiswaar. Oké, bedankt voor het kijken. Hoi hoi!